God created us all. God heeft ons allemaal gemaakt. He created us to do His work. Hij heeft ons gemaakt om zijn werk te doen. In Genesis 2:15, In Genesis 2:15 it tells us that God created man to walk. zegt het ons dat God de mens heeft gemaakt om te Man, werken. can I talk to you now? Maar ik tegen u praten, man. And the Lord God took man and put him in the Garden of Eden to dress it and to keep it. Now, God did this when man was created, not when woman was created. God deed dit wanneer de Hello? vrouw werd gecreëerd, niet wanneer de vrouw werd gecreëerd. These days our society has so turned around that some men sit at home, cross their legs and send their wives to work. Vandaag de dag is de gemeenschap gewoon helemaal andersom geworden. En dat mannen thuis blijven en hun benen And op that is elkaar why leggen. society has turned upside down. Daarom is de samenleving helemaal ondersteboven geraakt. Because they sit down, fold their legs and send the woman to work. Ze zitten, doen hun benen over elkaar en ze sturen de vrouw naar werk. The first work must be the man. De eerste werk hoort eigenlijk de man te zijn. If you're a man in this flesh, Als u een man hier in deze and you wereld sit down and wait for the woman to bring in the money, you have broken the order of God. en u wacht tot uw vrouw het geld is komen brengen, breekt u eigenlijk het orde van God. If the woman wants to work good, she works, she keeps her money for herself, she enjoys herself. Als een vrouw goed moet werken, werkt ze en houdt zich geld voor If there is zichzelf. need in the house, En als er iets nodig is in huis, she could come to help. kan ze komen helpen. But it is the responsibility of the man Maar het is de verantwoordelijkheid van de man to look after the home. om voor het huis te zorgen. You know, I get crazy. A man will take the wife to the restaurant, and after eating together, they share the bill. That is the highest set of insults you can give to humanity. Ik word er gek van wanneer een man en een vrouw samen naar de restaurant gaan en dat je samen de rekening moet betalen. Dat is echt een schande tot het samenleven. When God created man, God put man to work. Toen God de mens creëerde, heeft God de man gemaakt om te werken. And the Bible says, he who does not work, let him not eat. En de Bijbel zegt, zij die niet werken, moeten niet eten. Don't call me a wicked man if I know you're lazy and you're always hanging around watching African films or watching films and news day and night. If you come to me to say, Pastor, help me with 10 euros, I will say no to you. I have a right to say no to you because the Bible says, he who does not work, let him not eat. Als u de hele tijd tv zit te kijken, leuke dingen te doen en je komt naar de pastoor om geld te vragen, zal de pastoor nee zeggen. Want And a lot of us have so spoiled Christianity. zoveel van ons zijn sportchristenen. Hey brother, what are you doing? Say, I'm believing for God. I'm waiting for God. You wait, you die there because God is not going to come down. God is not going to help you because it is written in the scripture that God has given us all that we need for life and for godliness. You go out there and you walk. Tell the neighbor, walk. Zet een goed werk. You know the Bible says, I will bless the works of your hands. De Bijbel zegt, ik zal het werken van uw handen zegenen. Hey. If you have no work in your hand, Als u geen werk hebt in uw handen, don't ask God to bless you. vraag dan niet aan God om u te Because zegenen. God is not going to bless an empty hand. Want God zal geen lege handen zegenen. Am I talking to somebody here? Praat ik tegen iemand hier. Or what you find a bunch of lazy people. Wat we tegenwoordig vinden zijn eigenlijk een heel grote groep. Oh, I love the Ocean Way. It's a blessing for those who have in trouble. But if you're living on Ocean Way, you know you are destined for poverty. Als u door het Oceaan leeft, dan weet u dat u bestemd bent om arm te worden. God created us to work. God heeft ons gemaakt om te werken. If you're a man in this place Als u een man bent in deze plek and you are not working, en u werkt niet, create work for yourself. maak dan zelf You know, werk voor jezelf. I hear people say, I have no job. Who told you you have no job? Ik hoor mensen zeggen dat ze geen werk hebben. Weet If je you dat have u no geen werk job, hebt? create one for yourself. Als je geen werk hebt, maak er dan één voor jezelf. Do you know that the moment you meet the needs of people, job means to meet the needs of somebody. Werk betekent eigenlijk de nodigheden van de mensen voorzien. Most of us go from interim to interim. De meeste van ons gaan van interim tot interim. And you come back, you do all night. The next day you go from interim to interim. En u komt terug en u doet die hele nacht en You're looking van for- interim tot interim. U zoekt gewoon werk.
Why not spend the all night and say, Father, open my eyes and show me the things that people need that I can meet. Waarom vraagt u niet aan God om u te laten zien wat mensen nodig hebben? And God will answer you. En God zal u beantwoorden, en dat snel. God is a God of prophets. God is een God van if you check everything about God, everything about God is increase. Alles van God is prophets. Aanwisten. God gave us work, so He expects accountability. God heeft ons werk gegeven, dus Hij verwacht verantwoordelijkheid. Can we look at Matthew 25? We kunnen naar Matthäus 25 kijken. Verse 14 to 30 tells us the story about the parable of the talent. Vers 14 tot 30 vertelt ons het verhaal van de 10 talenten. Do you know that when Jesus fed the 5,000, what did He say? Wist u wanneer Jezus de 10.000 He said, gather the pieces. Gather them together. Verzamel ze. That there be no wastage. Dat er niet verspild mag worden. It means that God is the God that does not allow waste. Dat betekent dat God de God is dat geen verspilling toelaat. I know a very multi-millionaire in my village. Ik ken een multimiljonair in mijn dorp. In those days, if he sends you to buy him something and he has 1 penny change, you ask for his change back. 1 penny, give it to me. Als u iets van hem moet gaan kopen en people say he's a very stingy man. I said, but that is why he's rich. Mensen zeggen dat hij heel hebberig is, maar dat is de reden waarom hij rijk is. He gives account for every penny. Hij houdt rekening met elk geld. I tell you the story. I wouldn't want to read it because it's a bit long. The story of a rich man who was traveling and had some servants, and some he gave 10, some he gave 5, and one he gave 1. Het verhaal gaat over. I'm making it easy for you to understand. Het verhaal gaat over een man die 10 dienaars had. And when he came back, toen hij terugkwam, he asked for his profit. Vroeg hij om zijn aanwinsten. One said that when the one he gave 10 said, "Well, I got 20." He said, good servant." Eén die hij 10 had gegeven zei, ik heb er 20 gekregen. Then go to the one that he gave the little. En hij ging naar degene waar hij het minst had gegeven. And that was it. Lord, you see, I know you're not an easy man. I went and hid your money. En hij zei dat hij zijn geld was gaan verstoppen. I give it back to you. En hij gaf het terug aan hem. You know what he said? Weet je wat hij zei? Can we look at verse? I think it's verse 30. Can we look at verse 30? What he told him. Vers 30. Verse 30. Vers 30. Can we go to verse 28? Start from 28. Can you go to 27? Can you go to 26? His Lord answered and said unto him, Thou wicked and slothful servant. Any lazy man is wicked before God. Elke luie man is slecht voor God. Any lazy man in heaven is declared a wicked man. Elke luie man in de hemel is verklaard als een. That is why the Bible says, He who does not take care of immediate family is worse than an unbeliever. Daarom zegt de Bijbel, zij die niet zorgen voor hun familie, is erger dan een ongelovige. Some men you won't like me after today because I want to tell you some truth. Sommige mensen zullen mij hierna niet meer mogen, want ik ga. And he answered and said unto him, Wicked and slothful servant, thou knowest that I reap where I sowed not, and gathered where I have not stored. Can we see 27? Kunnen we naar 27 gaan alsjeblieft? Speed, please. Snelheid. Walk. Thou oughtest therefore to have put my money to the exchangers, and then at my coming I should have received mine with usury. That is reward. Can we go to it? Take therefore the talent from him, and give it unto him which had 10 talents. Do you know that rich people go getting richer and poor people go getting poorer? Dus dat rijke mensen rijker worden terwijl arme mensen armer worden. Because the poor man that can't use the little he has, even the little he has will be taken from him. Want de arme man die het kleine dat hij heeft niet kan gebruiken, zal het kleine nog steeds kwijtraken. Do you know that even when a poor man goes to visit a rich man, the poor man carries gifts to the rich man? I don't understand. Wist u dat een arme man... That when a rich man wants to visit a poor man, the rich man does not go with gifts. Wanneer een rijke naar een arme gaat, dat hij nooit cadeautjes meebrengt. That's a mystery. Go and study it.
It's a mystery of life. Ga bestudeer dit. So never say, I have nothing to start. Zeg nooit dat u niks hebt om mee te starten. Never sit at home and say, I have no capital. There is a capital. Everybody has something. There is something in your hand. There is something in your mind. There is something in your spirit. Everybody has something to offer. Iedereen heeft iets om te schenken, om te geven. There is something about you. Er is iets over u. Maybe you're a dancer. Misschien bent u een danser. And all the time you're wasting your time at home dancing. Why not go out there and dance to satisfy somebody? And as you dance, the favor of God that is with you will begin to attract the wages. Waarom gaat u niet naar buiten om te dansen en kunt u zo geld verdienen? God never created any man empty. God heeft nooit iemand leeg gemaakt. Look at your neighbor, say you're not empty. Kijk naar de buur en zeg, je bent niet leeg. There is something about you. Er is iets in There is something in you. Er is iets in u. If you have to pray, Als u moet bidden, ask God to reveal it for you. vraag aan God om het u te laten zien. Can we see the list? We kunnen het volgende zien alsjeblieft. He said, and cast ye the unprofitable servant into outer darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth. God expects accountability for you. God verwacht verantwoordelijkheid van u. You must live your life as one who must give account. Je moet uw leven leiden zoals één die rekening moet houden. I say you must live your life as one who must give account. U moet leven als één die een rekening moet houden. God sees you. He's called the God that sees. Hij wordt de God genoemd die ziet. Can we look at Romans 14:12? I want to show you something, and then I speed in and I We close. kunnen naar Romeinen 14:12 gaan. I want to pray for people here today Ik wil bidden voor mensen vandaag. for an anointing to see what you carry Voor hunzelf and understand it. en het begrijpen. You know, sometimes God has to make you lose your job for you to discover who you are. Soms moet God u uw werk laten verliezen om u te laten zien. Some of you are doing the wrong job. You're doing the wrong work. Sommigen van jullie doen verkeerd werk. And because you're in the wrong profession, you're doing the wrong job, you go in the morning, sorry, 5 o'clock. I know, you start 7 o'clock and you finish at 5 o'clock and you do not have any other time to do anything. And God sees, because you go from 5 to 7 and you can't achieve anything, He fires you. Als God ziet dat u eigenlijk gewoon uw tijd verspilt, zal God u gewoon ontslaan. And you begin to cry. Oh, I've lost my job. No. Nee. God has something better for you. God heeft iets beters voor u. So then every one of us should give account of himself to God. God is going to ask you to give account of how you live your life. God gaat vragen om te laten zien hoe dat je leven hebt geleefd. You know, most of us live what I call wasted life. Veel van ons leven een verspild leven. Every minute Elke minuut is money. is geld. Every minute is joy. Elke minuut is vreugde. There's a song they sang, time na money. Er is een liedje die ze zongen. Time na money, yo. Tijd is geld. Praise God. So why waste it? And then you complain you don't have it. En dan klaagt u dat u het niet hebt. You wake up in the morning. U wordt wakker in First de you wait ochtend. even pray. U bent niet. Sin number 1. Eerste zonde. The next thing, Volgende. you look for an African home movie. U zoekt naar een Afrikaanse film. And you put it. En u zet die op. And you fold your legs. En u doet uw benen over elkaar. And you spend money to buy popcorn. En u besteedt geld aan popcorn. And you finish one film for 2 hours, you put the second one. I want to see the part 2. I want to see the part 3. En nadat u de eerste Man! keek, wilt u het volgende deel kijken. Man! If you sit down and watch movie 2 hours, 4 hours, 6 hours, you deserve to die. Als je stil zit en je gewoon een film aan het kijken voor uren, verdient u wel om te sterven. It's a wasted life. You must give account to God. Een
verspild leven. Oh, sorry, I don't have job. I'm waiting for the interim to call me. Oh, sorry, I have told the man for that 2 hours, if you sit on your computer, God is going to show you something. God is going to teach you something. If not, go to YouTube. Learn something on YouTube. Als u niks kunt vinden, ga dan naar YouTube. Leer iets van YouTube. If you have a friend who lives in the other street and the car is always giving problem, Als u een and maybe he has a BMW, en zijn auto he's struggling all the time to start it, you can help him. Go on YouTube because he's ignorant. Ga naar YouTube. You work on his ignorance, use his ignorance to gain. You go on the YouTube, you look at his car, how you look at the trouble. How do I solve this problem with this car? And you finish 2 hours of watching. 2 hours of watching video, you can use it to learn on how to fix that man's car. You put on your shirt and you go and meet him. Hey guys, how are you, man? I see your car's giving you some problem. Die 2 uur die je gebruikt om een film te kijken, kunt u gebruiken om... Can I help you with this car? The guy said, can you fix the car? It costs only 50 euros. Je kunt geld vragen om die auto te Just 50 euros and I see what I can do to help you. Gewoon 50 euro's en ik zal zien hoe je and dat you helpt. fix that car, the guy gives you 50 euros. Je repareert die auto, You have added value to your life. en je aanwinst maakt. Now you have helped somebody's life. U hebt iemand geholpen. You have brought 50 euros to the house. 50 euro's. At least if you take the 50 euros to go to Aldi, buy some things and bring home, if your wife returns, you'll be very happy. Als je met 50 euro naar die Aldi gaat en je vrouw geeft. Man! Action for Jesus. Give account for how you live your life. Hou rekening mee hoe dat je leven leeft. If you live in immorality, remember that Jesus is seeing you. Als u in immoraliteit leeft, herinner u dan dat God u ziet. Don't think you can cheat your wife, because when you cheat your wife, she may not see you, but there is somebody. Denk maar niet dat u vreemd kunt gaan op uw vrouw. Want and on the last day you will give. En op de laatste dag moet u laten zien wat u hebt gedaan. You're going to give account of how you walk in the church. U zult moeten laten zien hoe u werkt in de kerk. You visit church, you sit down. U komt naar de kerk, u zit. Praising the Lord always. Praise him the Lord always. You finish, you go back home. The way you came is the way you have left. That is called a wasted life. You didn't add value to yourself. De manier waarop je naar de kerk bent gekomen en zo terug bent gegaan, is eigenlijk een verspild leven. Number one, you were not conscious that Jesus was in the service. Nummer 1, u bent onwetend over Gods aanwezigheid in de kerk. You didn't learn anything new. U hebt niets nieuws geleerd. You know, there are people who will live here fired up today. Er zijn mensen die hier zullen vertrekken. But there are people who will sit here, finish and go home. Er zijn mensen and they forget everything I've spoken. En naar huis gaan en vergeten alles wat ze hebben geleerd. Remember, you too will give accounts. Vergeet niet dat ook to who? laten zien. To God on that day. Aan God op die dag. When it's time for that child to go to school and you can't pay the fees. Wanneer tijd is voor die kind om naar school te gaan en je kunt het niet betalen. Please, God is going to ask you questions. God zal je vragen stellen. I sent you to church. Ik heb je naar de kerk gestuurd. To go and hear a word that will fire you up. Om een woord te gaan horen die you did not listen to the word. U hebt niet geluisterd. You came back home and remained in square one. U bent gewoon teruggekomen naar huis en op dezelfde plaats gebleven. God is going to question you. God zal je ondervragen. He's going to question you on how you run your families. Hij gaat u vragen hoe dat u familie runt. Are you a provider at home? Man! Man! Are you a provider? Brengt u thuis dingen voor? Or is she the provider? Of doet zij dat? If she's the provider and she slaps you, als zij dingen don't be angry. En ze slaagt u, wees dan niet boos. Praise the Lord. Loof de Heer. How do you look after the family? Hoe zorgt u voor de familie? Do you love your wife? Houdt u van uw vrouw? Do you just get angry Wordt u at gewoon boos nothing? voor niks? Do you negotiate? Onderhandelt u? Do you discuss certain issues? Bespreekt u sommige dingen?
Do you learn from your mistakes? Leert u van uw fouten? Do you ever agree to your wife that you're wrong? Bent u het ooit mee eens met uw vrouw dat u het fout zit? Man! Mannen. Sometimes it's difficult for us to accept. To ask my wife, she will tell you. Soms is het moeilijk om het te accepteren. Vraag And aan uw vrouw. finally, we must learn to accept when we are wrong. We moeten het leren te accepteren. If you play with a family, Als u met uw familie speelt, remember there are men that don't have a family. vergeet dan niet dat er mannen zijn die geen And familie they hebben. are praying for one. En ze bidden voor een familie. There are men praying for a wife. Er zijn mannen die voor een vrouw bidden. You have one. U hebt er één. And you're not treating her well. En u behandelt haar niet goed. You will give account. Dan zult u rekening laten zien. There are men crying out for a child. God, if you can just give me one. You have four. Er zijn mannen die naar huis en naar God huilen voor een kind. You're not working hard to look after them. God is going to hold you. U doet uw best niet om voor ze te zorgen en God zal u daarvoor straffen. You are hoping on OCMW to send your children to school. U hoopt op de OCMW om uw kinderen naar school te Don't sturen. worry. If you look at the statistics of the economic statistics of nations, Als je naar de economische statistieken soon kijkt, OCM will be scrapped. zal Because OCMW the economy can no longer sustain the social system. want de economie kan die sociale systeem niet meer onderhouden. Because everybody now is leaning on it. Want iedereen leunt er nu op. There are people who they just go on having children in this country, and then they live on OCMW. They don't want to work. Er zijn mensen die Some of them, their families OCMW are leven. back in one Arab country, Morocco, other whatever they are, and they are collecting money from the government. One day it's going to. Ooit zal de OCMW gewoon stoppen. So if you are building your pension, Als u pensioen bouwt, if you're building your life to say, well, when I'm old, the government is going to look after me. By the time you get old, there'll be no government to look after you. als u leven bouwt om later door de overheid te worden. How many of you have life insurance? Hoeveel van jullie heeft een levensverzekering? Very few. Heel veel Life insurance. levensverzekering. Mind the Christian will tell you, oh, let's talk about life. Oh, I can't talk about death. Oh, there is God. Yes, there is God. But death is inevitable. If you don't have life insurance, after today, go to your insurance man and begin to discuss it. Als u geen levensverzekering hebt, ga dan naar uw verzekeraar en vraag erom. Do you have insurance for your children that when they go out, if something goes wrong, maybe they throw something and break a glass? Hebt u verzekering? Protect the children with such insurance. Bescherm uw kinderen Or met zo'n else, verzekering. God is going to hold you. Anders zal God u verantwoordelijk stellen. God is going to hold you responsible for how you spend your money. God zal u verantwoordelijk stellen op de manier hoe u geld verspilt. Now let me teach you something. Laat me u iets leren. How you spend your money, Hoe u geld besteedt, you will give account to He that made you. zult u later moeten voortbrengen. Op Are hetgeen you u heeft gemaakt. investing your money Investeert u geld or are you wasting it? of verspilt u het geld? Now I want you to understand that the money in your pocket does not belong to you. Ik wil u laten begrijpen dat het geld dat u in uw zak heeft Somebody niet will tot say u today, behoort. Pastor Mike is not talking about heaven. Iemand He's not talking about holiness. Pastor Mike heeft het niet The over Bible says there is time for everything. De Bijbel zegt dat er tijd is voor alles. Every money God puts in your hand, Elk geld dat God in uw handen legt, after the major expense of the family is for investment. na de noodzakelijke dingen van de familie, is het daarna de It is the truth. investeringen. How many of you are investing the little money you have? Hoeveel van jullie investeren het kleine geld dat je hebt? Don't you know you can buy a share for 10 euro? A share for 10 euro. Wist je dat je een Shares for 10 aandelen euros. kunt kopen voor 10 euro? Some of you I know still drink beer and smoke. Ik weet dat sommigen van jullie nog steeds bier drinken. If you say, well, for 1 year I'm not going to drink, I'm not going to smoke, all the money for drinking and for smoking, I'm going to put them in a box somewhere, you'll be shocked how much you're going to save. Als u een jaar niet drinkt of rookt en het geld aan één kant zet, zult u verbaasd zijn hoeveel dat u verspilt aan roken en drinken in een No jaar. investment is too small. Geen investering is Put te it in klein. somewhere Doe het ergens in and let it bring for you. en laat het iets terugbrengen. Instead of wasting it. Stop met het te verspillen.
buy things you don't need. Dingen kopen die je niet nodig hebt. It was Black Friday. Het was Zwarte Vrijdag. You think the businessmen, you think they don't have sense? Denkt u niet dat de... They make you buy things you don't need. Ze zorgen ervoor dat u dingen koopt die je niet nodig hebt. Any day you buy something you don't need, you have wasted that money. Telkens dat u iets koopt dat u niet nodig hebt, hebt u eigenlijk gewoon het geld verspild. Hey, it is sales. Het zijn Yes. saldes. And so what? It is sales. But if I don't need it, I don't need it. Maar als ik het niet nodig heb, heb ik het niet nodig. Do you pay your tithe? Betaalt u uw tiende? God is going to ask you that question. God zal u die vraag stellen. You know, there's a mystery. The Bible says when your wife is happy, there's blessing, isn't it? Er is een mysterie dat de Bijbel Hello. zegt, als uw vrouw blij is, zijn er zegeningen. There is nothing wrong in giving her money to go and buy some nice dress. Er is niks mis mee om haar geld te geven om nieuwe dingen te kopen. Huh? It's an investment, you know that? Het is een investering, wist u dat? Hello? If you give your wife money to do some shopping, you know it's an investment. Als u uw vrouw geld geeft om te gaan shoppen, het is een investering. Because the woman can make the house hell or heaven for you. Want de vrouw kan ervoor zorgen You will dat choose hel which is one you of want. hemel. U kunt kiezen welke u wilt. If you want hell, continue to ignore her. Blijf haar aan negeren. If you want heaven, Als u de hemel wilt, invest in her life. investeer dan in haar leven. Good things cost. Goede dingen kosten geld. The good wife also costs. Een goede vrouw kost ook geld. Correct? Aha. Praise the Lord. Loof de Heer. Finally, Ten slotte, we must give account for what we say. we moeten oppassen met wat we zeggen. Life and death are. Your tongue can make you, or your tongue can destroy you. Leven en dood zit op uw tong. Uw tong kan ervoor zorgen dat u iets wordt en ook dat u vernietigd wordt. Be careful what you say. Wees voorzichtig met wat u zegt. Never say what does not concern you. Zeg nooit wat u niet Never add salt and pepper to an issue. voeg nooit zout en peper tot een probleem. Your mouth can be an investment. Uw mond kan ook een investering zijn. Go to Africa and see joke tellers. You know that mouth can be an investment. Ga naar Afrika en ga naar comedianten luisteren. Zij kunnen ook goed investeren. Your mouth can be an investment. Uw mond kan een investering zijn. I was talking to one of the American musicians the other time. I wanted to go to a friend of mine. Ik was met een muzikant aan het praten. Ik kwam So naar when een he sent him a bill, it was $14,000 just to come and sing a few songs. Toen hij de rekening stuurde, was het $14,000 gewoon om een liedje te komen zingen. Go to the American preachers. To come to your church, they will send you a bill of $70,000. Als je naar de Amerikaanse predikant gaat, zullen Yes. ze u rekening sturen van $70,000. I know a preacher that was given $250,000 just to come and preach a sermon. Ik weet, een prediker heeft ooit $250,000 gekregen om gewoon een prediking te komen doen. Your mouth Uw mond, can earn you, or it can also destroy you. uw mond kan uw eind zijn, kan u laten verdienen en ook But let's remove money here laten we geld even aan de kant. and then look at the fact that your mouth can be an investment on somebody's En life. kijk naar het feit dat uw mond een investering kan zijn tot een leven van iemand anders. A word of encouragement. Een woord van aanmoediging. Do you know that some people came here this morning and nobody told them that they look good? Wist je dat er mensen binnenkwamen en niemand hen vertelde dat ze er goed uitzagen? They walked all the way from their house to this place. Nobody said hello. You know that's why I like America. They see you on the street. Hey, hi. Zo kwamen helemaal van huis tot hier en niemand zei tegen hen dat ze er goed uitzagen. Daarom hou ik zoveel van Amerika, want daar weet ik. I'm sorry to say it. In Belgium, I can walk a whole street. Even when you say hi, they look at you. What is good about your money? Good money. Wat is goed doen? Hello.
Use your mouth to invest Gebruik je mond om te in investeren somebody's life. in iemands leven. Hey, bro Kenny, you look good, man. Broeder Kenny, je ziet er goed uit. Your tie looks good. Je das ziet er goed uit. God bless you. God zegen u. You look good. Je ziet er goed uit. Can you just look at somebody? Look at your neighbor and say, I celebrate you. Kunt u naar uw buurman kijken en zeggen, Say, I celebrate you. Say, you look good. je ziet er goed uit. Say, you look good. Je ziet er goed uit. Invest in somebody's life. Investeer in iemands leven. Bless somebody. Bless somebody. Zegen iemand. Hello. Hallo. The Bible says life and death are where? De Bijbel zegt leven en In dood the tongue. zit op je tong. You can speak life to a person. Je kunt leven spreken tot You iemand, can speak death to a person. maar je kunt ook dood spreken tot iemand. May we bow our heads. Laten we ons erop buigen.